De wegwijzer in Wolvergeer is een van de squallen waar de kwaliteit bot verbeteren is. Een perilien wienen ze nog een zwakke squallen en nu voldoen ze aan de eerste. We hebben de analyses van de kinderen veel meer verbeterd. De groepsanalyses, de individuele analyses bekeken. En aan de hand daarvan ook veel individueler werk op kunnen stellen voor de kinderen. Zodat je ze ook eigenlijk op ieder zijn zwakheden en sterkheden kunt aanpakken. Na de minnescore van Fjouwer Rierlien is de roem om in de provincie het werk om de kwaliteit van het onderwijs weer op peil te krijgen. Er kwam een actieplan van de provincie en de squalbesturen en dat had geholpen. Scholen hebben hun leraren veel meer scholing gegeven dan voorheen. Leraren zijn veel beter op de prestaties van leerlingen gaan letten en hebben ook meer in hun mars om als kinderen achterblijven om dat te verbeteren. Soms hebben besturen schoolleiders en leraren vervangen als die niet goed genoeg functioneerden. De scholen zijn in hun geheel veel professioneler gaan werken dan voorheen. Het Frieske onderwijs scoort nou correct onder het landelijk gemiddelde. Maar de zwagen binnen nog net voorbij. Ze kunnen leraren net goed omgaan met het niveauverschil van BN. Ja, het belangrijkste wat leraren nog kunnen verbeteren is dat ze nog scherper gaan kijken naar prestaties van leerlingen. En proberen te voorkomen dat kinderen achterraken. Als dat wel gebeurt, dat kan natuurlijk toch gebeuren, dat ze snel gaan ingrijpen en niet lang wachten. Dat de problemen dus niet steeds groter worden. En ook schoolleiders moeten daar het meest alert op zijn, dat dat niet gebeurt. Dat er bij de wegwijzer in Wolvergeer een soort dien is om de kwaliteit van het onderwijs te verbeteren, vernemen ook de ouders. Ja, aan de druk en aan dat de kinderen hun ding moeten gaan doen. En dat er echt op gehamerd wordt. Gewoon ook naar het personeel toe. Dat ze cursussen moesten volgen en dat ze er gewoon heel druk mee waren. Dat het echt heel erg leefde. Maar ja, dat hoeft niet altijd positief te zijn. Min onderwijs is vanzelfs vooral min voor de band op die squallen. Ook op de wegwijzer hielden ze daar last van. Maar toch oors als je verwacht je zoenen. Nou, je hebt gewoon heel veel kinderen in de buurt. Die ga je gewoon clearen daarmee. En dan zeggen ze dat je niet op een goede school zit. En dan gewoon, die gaan gewoon clearen.